Goedemiddag en welkom bij weer een nieuwe aflevering van Dogonverweer. We brengen u vandaag weer op de huid over alles omtrent je vastelovens in en rondom het Wierteland. Wat kun je vandaag verwachten in het programma? We gaan kallen met de vrijwilligers die actief zijn bij de vasteloonvereniging De Pinmakers. We gaan het ook hebben over de Wichterviersmiddag van vasteloonvereniging De Roogstekers. We gaan achter de schermen kijken bij de Vlikkenstekers en dan gaan we dat doen bij het bestuur van de Vlikkenstekers. We hebben aandacht voor Feest in de Verkenstal en de baggermiddag van vasteloonvereniging De Verkenscup. Saskia Meulen, die neemt zich vandaag weer met alle activiteiten die er te doen zijn in het Wierteland. En we hebben ook vandaag de prinsen van CV De Heikneuters in de studio. En natuurlijk hebben we deze week ook muziek in de studio weer hier bij Dogonverweer. Vandaag een jong uit Venlo, geboren in ieder geval uit Venlo, staat ook in de halve finale van het LVK. En ik ben blij dat hij is, Bjorn van Berkel. Als woensdag gedaan is, de joeks weggegaan is, trek ik mich de boxurim aan. Monden hard werken, weer geld in het werken, de luxugheid gans aan de baan. 11 in de kop, dat fleurt mich wel op, ik voel het dit jaar wordt weer top. Een vaste avond te beleven, gewoon weer alles geven, zelfs de knipheid op de kop. En al is het boete koud, het seizoen waar ik van houd, werd me gans aan binnen op. Een vaste avond te beleven, gewoon weer alles geven, even gans weg uit de sleur. Kom ik de vaste avond tegen, wie de zon schijnt op de regen, schuurt mijn leven vol met kleur. Er moest wat gebeuren, een toes op de fleuren, nog dagenlang viel het begin. Al zien door geen slingers, zien dat door de vingers, muziek geeft mich weer goeie zin. Ik was niet het gras, zing mij wie een dwaas, alsof het alweer zo wie het was. Hey, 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 hey. Een vaste avond te beleven, gewoon weer alles geven, zelfs de knipheid op de kop. En al is het boete koud, het seizoen waar ik van houd, werd me gans aan binnen op. Een vaste avond te beleven, gewoon weer alles geven, even gans weg uit de sleur. Kom ik de vaste avond tegen, wie de zon schijnt op de regen, schuurt mijn leven vol met kleur. Een vaste avond te beleven, gewoon weer alles geven, even gans weg uit de kop. En al is het boete koud, het seizoen waar ik van houd, werd me gans aan binnen op. Een vaste avond te beleven, gewoon weer alles geven, even gans weg uit de sleur. Kom ik de vaste avond tegen, wie de zon schijnt op de regen, schuurt mijn leven vol met kleur. Kom ik de vaste avond tegen, wie de zon schijnt op de regen, schuurt mijn leven vol met kleur. Even terug naar zaterdag 6 januari, want toen is namelijk bij de galabonteavond van carnavalsvereniging De Heikneuters prins Leide Twiese en zijn prinses Hanny uitgeroepen. En een dag later op 7 januari bij de jeugdbontemiddag waren het jeugdprins Jeroen de Eerste en prinses Renske die daar uitgeroepen zijn. En ze stonden hier bij mij in de studio. Goedemiddag, welkom. Goedemiddag Rob. Voel je nog een beetje fris lijf vandaag of niet? Oh, wij zijn hartstikke topfit vandaag Rob, want we misten natuurlijk even heen moesten verschijnen. Dus we hebben er gisteren wel een heel klein beetje rekening met gegooid. Even niet tot het uiterste geetjes ingegaan gisteren. Is toch fijn dat er ook immers verstand dit een klein beetje dan. Nee. Hey, even terug naar 6 januari. Ja. Toen mochten ze het eindelijk vertellen. Ja. Dat moet toch een heel goed gevoel zijn geweest. Oh, dat was fantastisch. We hadden dat al een maandje 4 uur moeten horen. En als dat op een gegeven moment al richting dat hoogtepunt aanloopt, Rob, dan is dat een fantastisch moment. Als je dan met haar eigen liedje zeg maar naar vuur kan komen en tegen iedereen kunt vertellen dat daar is. Veer zijn de nieuwe prins en de nieuwe prinses van CV De Heikneuters. Geweldig. Ja, daar valt je heel wat van af. Ja. Wie hebben ze u gevraagd? Want gezegd, we wisten een aantal maanden al, maar wie hebben ze u benaderd? Ja, dat soort zo. Onze vuurzetter, Robert,
Dat is een goede kameraad van mij. Die is ook van VV het laatste moment. Die stond op een gegeven moment, ergens midden augustus, stond hij bij ons achter bij me in de tuin. Ik kom me wat vragen. En ik denk, goh, dat is wel apart. Dit is dan zo verkuimd. Ik bij mij zo op een zaterdagmiddag. En ik gaf hem gewoon zijn antwoorden. Maar ik dacht tegelijkertijd, volgens mij komt je even heel wat angster. Maar goed, we kunnen nog wat, maar er gebeurde verder niks. Maar toen op een gegeven moment gingen we terug naar Bios iets verder naar achter. Loop je naar zijn wagen neer en pak je dan een tas uit. Geef die tas en mee zitten heen, moet je vanavond met Hannie maar eens op er gemaakt naar kijken zag je. En dan huur ik het wel. Nou, hij had het nog niet te goed gezegd. Toen komen 2 andere goede kennissen komen bij ons achter hem met een aanhanger met de wagen. Dus ik had al wel zo'n beetje een vermoeden wat er ging gebeuren. Dus ik hou die tas uit het zicht gezet en we buurtje nog wat wieter. En s'avonds, wij kosten natuurlijk niet wachten. Toen het een beetje duister wordt en we dachten, nu komt je er zeker nemens meer. Die tas opengemaakt. En je waren er soort van allerlei lekker dingen in. Maar ook een brief met in de vraag, wil je dit jaar onze prins en onze prinses van de Heikenuiters weren? Nou, wij keken elkaar aan en wij zagen in de gang, ja, dat gaan we doen, want dat vinden wij kei chic. Dus meteen onze telefoons gepakt, had een appje gestuurd, ik een sms'je naar Robert Greun en dat hier doorgaan. Dat weten we zeker. Nou, kijk, dat is wel leuk om dat zo te huren. Ja, dit is gewoon leuk om dat ook per vereniging te huren wie dat immers benaderd wordt. Dus dit vind ik ook wel weer heel bijzonder, zeker omdat je zegt van ja, dat stiet dan ineens in één keer zo. Ja. Dat is wel chic. Ben ik wel ook heel erg benieuwd wie dat bij het jeugdprinsenpaar is gegaan. Bij mij gewoon dat zo van, wij komen op 5 november komen we van een feestje af. En toen gingen we wat eten bij La Place langs de snelweg. En toen na het eten kwam ineens een van de jeugdbegeleiders, die kwam naar ons toe. En die wordt op zoek naar de nieuwe jeugdprins van de Hei. Ja. En dat wordt echt dus. Dat zie je. Maar dan moet je dat vooral ook heel lang stilhouden. Ja, dat wordt heel erg lastig. Ja, dat kan ik voorstellen. Want als je nou immers tegen elkaar gezegd, wie is de nieuwe jeugdprins? Wat was er antwoord dan? Ik zou heel serieus hebben gekeken. De 2 mensen hebben dat aan me gevraagd. Je keek heel serieus en ik zei van, ik weet niet. Ja, dat is het makkelijkste antwoord natuurlijk ook. En dan is het moment dat je de uitroeping hebt. Hè, dan stoor je daar. En dan kon je weer zo in me steken. En dan zit er van, ik wist het toch dat je het was. Dan zei ik van... Dan kun je zeggen, eindelijk. Ja. Ja. Maar het moet wel heel fijn zijn natuurlijk. Nu dat je eindelijk eruit zit en eindelijk dat ook van de dak af kunt. Ja, er viel echt kaken, zeg maar ook. van mijn schouders. Ja, dat geloof ik, ja. Wie is de laatste persoon geweest Wim, dat je samen verteld hebt dat je de jeugdprins was? Zijn die eens in de familie geweest? Ja, mijn opa en oma. Die zijn op het laatste moment zijn die ingeschakeld. Ja. Dat ze moesten komen. Mm-hmm. Kijk aan. Sponsoring. Ook heel belangrijk. Ja, dat is je opa's en oma's voor, hè? Ja. Eerlijk is eerlijk, hè? Dat hebben we vroeger ook allemaal gedaan, natuurlijk. Ja. Wie mij jij dat eigenlijk het laatste verteld? Ik ben als laatste op zaterdagmiddag, zeg maar, voor de uitroeping s'avonds ben ik bij ons mam langs geweest. En daar heb ik dat ook tegen verteld. Zodat ik zou wel schoon vinden als die er ook bij hoort. Mijn broer eigenlijk iets eerder ingelegd, maar hij kan heel goed zwiegen. Dus als ik daar wat vertel en zeg dat moet nergens naartoe, dan giet dat ook gegarandeerd zeker nergens hier. Dus hij wist het ook al en hij zou ook regelen dat met als mam zou komen. En dat vond ik wel schoon. Dus om als mam niet te zeer te verrassen, heb ik die dat op de zaterdagmiddag van tevoren ook zelf persoonlijk kan zeggen. En die was ook een gang hartstikke blij. Ja. En die zag, dat is chic. Gooi je hetzelfde doen waar de papa ook heeft gedaan, zag ze. Goed feest maken. Ik zeg, ja, dat is wel de bedoeling, ja. Ja, natuurlijk, heel erg goed, ja. Nou, ben ik heel erg benieuwd, met name bij u, want zie je een beetje wat voor een vastelovendveerder zie je? Een gewone vastelovendveerder. Ja, dus wil je wel ook overal bezig zijn? Ja, wel. Het liefste wel? Ja. Ja, en dan gewoon lekker er tegenaan? Mm-hmm. Heel erg goed. Ja, dat is ook jeugd in de toekomst, toch? Oh, dat bedoel ik. Ja, dit moet eens hier afgelopen vrijdag bij ons. Ja, wat is er? Vertel, wat heb je vrijdag gedaan? Vrijdag voor bij ons de vastelovendse prijsparty. Onze eigen vastelovendse prijsparty. En dat wordt echt een keichic feest. Ja, en dan komen dan ook andere verenigingen naartoe? Ja, daar komen andere verenigingen. Het wordt heel erg leuk. Ja.
Als er dan nog gaat gelegen, was je nu nog bezig geweest. Ja. Ja, kijk, nou, dan hebben we met een goede vastelovensgeiger te maken. Heel belangrijk. Ja, iets wat bij een prinsschap heel belangrijk is een onderscheiding, een devies. Daar gooi je over nadenken. En wie heb je dat bij je gedaan? Nou, eigenlijk, als ik eerlijk moet zijn, hoor mijn pap, die hoort al een beetje aan het voorbereiden. Want die wist al iets eerder als mij. Dus die hoort zich al een beetje aan het voorbereiden van ja, wat voor een devies kunnen ze nu doen of wat voor een orde. En ja, toen is het eigenlijk, ons orde is zo'n toeten en knallen geworden. En dat komt eigenlijk een beetje van, het toeten komt van, wij spelen allebei op een instrument. Ik op een horen, Renske op trompet. En dat doen we allebei bij jeugdharmonie van het Heilige Hart, bij ons in de hei. En het knallen, dat komt van het voetballen af. Dat doen we bij Prevenia en Stramprooi. Kijk, niet een hei voetballen? Nee. Ja, het eigen kindje, hè? Ja, Het eigen kindje. Ja, maar daar hebben we al een heel goede hulp aan nog, pap. Dat is allemaal fijn. Ja, Dat is toch heel goed mee, heel. Ja, dat is ook belangrijk. Dat is ook belangrijk. Ja, jij hebt het natuurlijk zelf gedaan. Ja, we hebben het Of heeft de vrouw dit gedaan? Nee, we hebben het samen. Oh, samen. We hebben het samen verzonnen, laat je zeggen. We hebben er wel even over nagedacht, maar we worden er eigenlijk al vrij snel uit. Zeg maar, de mensen van Alt-Wiert, die kennen mij eigenlijk als iemand die redelijk gemakkelijk met een microfoon om kan gaan en die gemakkelijk wat kan vertellen. Dus ik doe ook al sinds een jaar of 5 de Heiland Games presenteren. Dat is met Alt-Wiert Heikermers hebben we dan een aantal verenigingen die tegen elkaar op sportieve en ludieke manier de strijd aangaan. En ik kal dat allemaal zo de hele middag een beetje aan eind. En eigenlijk horen we er al heel gauw uit dat iets met een microfoon en met kallen, dat wel ergens in mijn devies of in mijn orde terecht moest komen. En toen horen we heel gauw eruit dat het de orde van de spreekstalmeester moest gaan weren. Want dat stiert er wel representatief voor vingen weer. Ja, dat refereert mij aan de gang ook dan naar datgene toch. Ja, dat is cool bedacht, ja, absoluut. Ja, je hebt een heel druk programma, allebei, want het is een kort seizoen. Wat heb je vandaag nog op de planning stond? Gooi je apart weg of gooi je samen ergens her? Vandaag gaan we samen nog naar de receptie van de brugwachters. En dan gaan we nog gewoon elk weekend doorvissen tot aan carnaval. Heel goed, ja. En wij gaan vanmiddag nog heel even tussendoor, vuur even naar de brugwachters, gewoon geven we nog even achter de présence bij de piepkukens in Nijverdentje. Ja, die hebben ook recepties gewoon. Die hebben ook receptie vandaag. Ja, kijk aan. Nou, het wordt een druk seizoen. Het wordt een heel schoon seizoen. Maar daar moet je echt wat van maken. Maar dat als ik dit eens in stond, het zijn die grootste mensen. Dus dat moet dan in ieder geval helemaal goed gekomen. Ja, wij zijn hartstikke groot erop dat wij dit jaar de vaste lovens in Alt-Wiert Hei voorop moeten gaan. En ik denk dat ik namens alle mensen kan die hier bijeen staan. Goed. Om af te sluiten, Ur de Wies. Ja. Ik huur hem heel graag. 5 uur mee heel graag. Het Wierterland huurt hem graag. Met het instrument in de hand en de bal aan de voet komt deze vastelovend helemaal goed. Kijk, dat is een mooie. Daar ben ik ook heel benieuwd naar even terug. Ja, kijk aan. Ja. En ons devies, Rob, dat is kort en krachtig. En dan giet de Hannie de Kimtje. Vastelovend, dat vieren we samen. Heel mooi. Kijk aan. En zo wist maar net, vastelovend vieren we samen. Ik ga nog allemaal een hele goede vastelovend wensen. En we komen elkaar ongetwijfeld ergens in. Dankjewel Rob dat we je mochten zien. Heel goed. Dan is het nu weer tijd voor ons item Wie is nu met? Want door in Kallig iedere week met immers in het Wierterland die actief is geweest op vastelovensgebied. En vandaag doe ik dat met Monique Knapen van Platwiers. Als jij de naam Monique Knapen huurt, dan denk je misschien Karel is een meertje, rotworst voor het publiek. Ja, dan zeg je eigenlijk al heel veel aan Monique, Platwiers. Dan denk ik dat je al een hele aardige greep van mijn nummers in ieder geval had je te pakken hebt. Ja, dat klopt. Welkom ja. Monique, laten we even bij het begin beginnen. Platwiers, wie is het allemaal ontstaan? Dat ik dat niet helemaal precies meer weet. En volgens mij ben ik ook niet helemaal van begin af aan van de eerste partij geweest, zal ik maar zeggen. Is het eerst met een aantal mannen die in de hermenij opgetrooien hebben. En op een gegeven moment bedacht hebben van, och, het is toch wel leuk om er een dame bij te hebben. En bij mijn weten is Ton Smeets er ook iets later bijgekomen. En uiteindelijk was het pleitje compleet en waren we met 10 man op de bühne. Als we kijken naar een beetje schoon momenten die je met Platwiers hebt gehad. Vooral heel erg vol lol, onderling.
In de kleedkamer, je zat in de poort van Limburg en je zat van tevoren had je al zo verschrikkelijk veel plezier met alles, met elkaar. Bepaalde nummers natuurlijk waar je herinneringen aan hebt en dat is met name het nummer Mijn Eigen Weg. Het is niet zozeer echt een vastelovennummer, maar wel een nummer wat nog steeds mensen tot tronentouw kan bewegen. En waar ik ook heel erg groot ben dat ik dat überhaupt heb mogen brengen en nog steeds op sommige momenten. En dat is ook Karel. Karel is natuurlijk een nummer waar je kunt dromen onderhand. Een van de bekendste ogen, als je kijkt wat er tegenwoordig nog gedraaid wordt van Plattebiers. Want over het algemeen denk ik dat op heel veel plaatsen niet veel van Plattebiers meer wordt gedraaid. Maar Karel, dat sowieso. Karel, ja, het is wel grappig. Ik ging nu weer op stap met vastelovens. En er werd me altijd de microfoon in mijn hand geduwd. Ik zing toch wel Karel? En dan denk je, oh nee, moet ik nou alweer? Maar op het moment dat je dan de mensen weer mee ziet doen en dan zie je toch weer gruuts, ja, dat het nummer is en dat het nog steeds leuk is, blijkbaar, na 25 jaar. Want wat is de reden dat je met Plattebiers gestopt zit? Was het gewoon kloor? Had je hebel onder elkaar? Of... Nou, hebel, dat is een groot woord. Het liep niet helemaal soepel, denk ik. Ik weet het niet meer precies waarom. Maar op een gegeven moment dan zit er een van, ja, ik wil stoppen of ik stop ermee. En dan zit een andere, ja, dan hoeft het voor mij gewoon niet meer. En dan is het, ja, over en uit. Maar dus ligt nu op dit moment toch eigenlijk? Want ja, wij kennen dich van Plattebiers en denken van, ja, ik wel, misschien in een wat jongere generatie iets minder, maar ja, dus er nog iets op vastelandsgebied met zingen of misschien ja, ook wel boete de vastelovens? Ik werd nog wel eens gevraagd voor Karel te zingen, zoals ze dat hier kunnen, zoals ze dat toch kunnen komen zingen. Sinds een paar jaar stond ik hier tensens ook weer op een marriage, heb ik een paar keer weer gezongen. En dan met Ton heb ik een keer, vorig jaar was het afscheid van de vorst, zou je een paar liedjes willen komen zingen. Toen was Ton helaas ziek, heb ik het alleen gedaan, heet Ronald. Het stumke van Ton, een beetje Ronald Monen, een beetje overgenomen. Wat ik zag bij het veldeke, komt Jan bijvoorbeeld Mijn Eigen Weg weer terug. Dat liedje voor het publiek. Karel is een liedje wat niet op alle gelegenheden gebracht kan worden. Nee. Dus je best wel nog toch redelijk betrokken allemaal bij het hele gebeuren. Ja, vind ik ook leuk. Ik ben nog eigenlijk een vastelovendveerder. Tot en met. We hebben het aan de Zwichter over proberen te brengen en dat is ook heel goed gelukt. En zo proberen we toch nog ieder jaar er weer te zien met de vastelovens. Ja. Tot slot, als ze één nummer moest kiezen van Plattebiers, dat ze ooit hebt gedaan, welke zou ze dan, ik weet dit is een lastig, maar welke zou ze kiezen van dat vind ik de schoonste dat ik ooit heb gedaan? Dan denk ik toch dat ik voor Mijn Eigen Weg ga. Karel is de meest populaire. Maar Mijn Eigen Weg is wat ik net zag. Daar kreeg ik zelf nog steeds kippenvel van. Niet omdat ik mezelf zo schoon vind zingen. Maar omdat ik de tekst zo schoon vind. Zo pakkend. En is dat toch eigenlijk wel mijn favoriete nummer. Oké, ja. Helemaal duidelijk. Monique, ik ga nog danken voor die tijd. En ik ga nog uiteraard een hele goede vastelovens wensen. Dankjewel. Dankjewel. Wil je nog een het heel gesprek terugzien wat ik met Monique heb gehad? Kijk dan na de uitzending even op onze Facebookpagina van De Gonverweer. Vrijwilligerswerk, ja, wem doet het niet? Iedereen is wel ergens actief. Bij de voetbalclub, bij de buurtvereniging, maar ja, vooral ook zeker bij de vastelovens. Hengel Johan bij mij in de studio. Jij zit bij de Pinmakers, behoorlijk actief als vrijwilliger. Ja. Kun je eens vertellen wat hij precies doet, Johan? Ja, we hebben binnen de vereniging hebben we diverse werkgroepen. En we hebben de werkgroep de Kromme Negel. We doen bij alle activiteiten die we hebben, liedjesfestival of bondje oventje, de inrichting en versiering van de zaal. Ja, dus in principe maakt het niet uit wat voor activiteit dat je dan hebt van de Pinmakers, maar jij zit er verantwoordelijk voor. We zijn overal bij jou en we proberen ook een beetje mensen neer te zetten van door moeten we die hebben voor te helpen, of door moeten we die hebben voor te helpen. Ja, maar maak dan een van u een planning ervoor of doe je dat samen? Samen. We zijn met een groep bijeen. En dan komen we van tevoren het seizoen als we de activiteiten liefst klaar hebben.
Dan gaan we bijeen zitten en dan gaan we een tijd bepalen wanneer dat er opgebouwd moet worden. En dan kunnen de leden zichzelf eerst aanmelden of ze met willen helpen of ze kennen. En uiteindelijk gaan we een vaste lijst maken en dan weet iedereen wanneer en hoe laat dat zou bezig moeten zijn. Ja, dat gaat wel eerder heel goed. Ja, maar er zit natuurlijk ook wel een bepaalde tijd in. Niet alleen om zo'n planning te maken, maar ook om het allemaal zelf op dat moment te gaan regelen. Ja, daar zit je een paar keer voor bij elkaar. En dan heb je een lijstje maar van dat en dat gaat er gebeuren. Dat zijn de activiteiten. Dan moet dat gebeuren. Ja, maar is het dan een wekelijks iets? Dat je echt zeg maar wekelijks bij elkaar zit? Of is dat... Nee. Voordat het seizoen begint is de lijst eigenlijk klaar. En in het jaar werd er misschien af en toe wat aangepast. Als er wat bij komt, een activiteit. Maar alles voor het seizoen begint is alles klaar. En ja, dus, maar ook in aanloop naar dat soort dingen, dan zijn ze al een beetje wat grotere kaders uit met van dit moeten we gaan doen, dat moeten we gaan hebben, zoveel mensen. Ja, als het goed is, dan moeten de coördinatoren van het evenement zelf bij ons de aanvraag doen wat dat ze willen. Dat we ook een beetje weten van, dat willen als inrichting, dan moet een catwalk gemaakt worden. Dan weten we ook, dan moeten we wat meer mensen voor inzetten, want dat moet gebouwd worden. En soms is de tijdruk wel hoog, dan moet het op zondagmiddag gauw gemaakt worden als middags wat te doen is. De zalen zijn niet altijd de dag van tevoren al vrij. Hè, dus nee, precies. Of met een bontovercrituur met van nou, er zijn zoveel kaarten verkocht, moeten zoveel stilstaan. Ja, we hebben vandaag om 10 uur al de zaal weer in orde gemaakt. Van, we moeten dadelijk om 1 uur een pin-off zijn, van dan komt het derde bondje op middag vandaag dan. Ja, dat gaat allemaal door, ja. Doe je alleen dat? Dus dat je echt maar verantwoordelijk zit voor die versiering? Of doe je ook nog op andere fronten meehelpen? Ja. Dat je zegt van nou, we bedoelen bijvoorbeeld ook meehelpen met de decorbouw of... Dat doe ik. Ik sta achter die gardien zeg maar, voor te zorgen dat de decors op het podium komen. Of er vanaf gaan. En daar heb je normaal vaak maar 1, 2 minuutjes uit de rij. Ja. En dan moet je gewoon... En dat moet allemaal heel stil, want dan wordt je ook gespeeld voor de gardien. Ja. Dus jij zit eigenlijk meer dan op dat moment door de bühnemeester? Ja. Dat een beetje de toneelmeesters zeggen. Ja. En dan zit er een achter ons, daar hou je alles in de gaten, kwartier en alles. Dus. Maar je maakt zelf, je helpt niet bijvoorbeeld met het bouwen van bepaalde de artiesten helemaal zelf. Dat doen ze allemaal zelf. Ik zit er wel in een groep, doe ik met de bondje af, dus we maken het decor zelf. En als er andere groepen zijn die hulp nodig hebben, werd het wel binnen de vereniging gevraagd. En dan werd er wel de hand- en spandiensten verricht dat je het klaar hebt. Ja. Vertel eens, wat is hier nou zo leuk aan hem te doen? Kijk, tuurlijk, iedereen doet iets en dat vind ik heel leuk, maar wat vind jij nou zo leuk aan hem te doen? Het is gewoon leuk omdat ja, wie mocht dat uitleggen? Dat is, je doet het voor de vereniging, voor de artiesten. Want die doen dat ook weer voor de mensen van Nijweer. En iedereen heeft links en rechts wat hulp nodig, want anders kun je niks neerzetten. En een stukje voldoening als het allemaal lukt. Ja. En alles netjes klaar is. En dan, als voor mij de zaal weer netjes stiert. En dan lopen ze weg en dan denk ik, dat zitten we netjes bij. Ja. En dan is de zaal mooi versierd is met ballonnen en dergelijke. En dan denk ik weer van, het is wel even veel werk, maar dat is wel het gewoon een blik. En... Het kost even tijd, maar het is dan wel een fijn gevoel dat als dat het klaar is en er is een leuke middag of een leuke avond geweest, dat je kunt zeggen met van nou, hebben we een bijdrage gedaan. Nee, dat leuk en Geer doet. Leuk vind je hem te doen en je doet het Geer. Dus dan maakt het alleen niet uit. Nadeel is dat na een activiteit ook weer alles opgeruimd moet worden. Hè? Ja, het zijn meestal de minst leuke dingen. Ja, nee, dat is helemaal waar. Ik ga afronden, want jij zei dat jij moet terug naar Nieuwweert. Ik ga vanmiddag heel veel plezier, mensen. Dankjewel. In ieder geval vanmiddag ook toch knallen dat je er weer een schoon voldoening in kunt halen wat hij vanmiddag weer gedaan heeft. En bij deze beste donderdag goed genuttigd. Och de god. Ja, dan gaan we het weer helemaal vol. Nee, dat is goed. Geef dat heel even zo meteen nog door. Dan gaat het helemaal goed komen. Schrijven dat gelijk even op. Zien we ons in ieder geval dan. Ja? Goed. Dan gaan we weer verder met muziek. We gaan naar De Jong die geboren is in Venlo tegenwoordig in Grubbe Vorsmoentje. Ja, nou kijk, moet je kijken, toch redelijk goed toeswerk gedaan. En hij stiert ook in de halve finale van het LVK. En dat nummer hoe dat mij in die halve finale stiert, dat gooi je nou huren. Hier is nog steeds Bjorn van Berkel. Mensen kijken mij volgen naar, wegen blauw en rood. Wil ik hier door tegenaan, maar hebben ooit nooit. En medicijn voor iedereen, want ze krijgen nooit genoeg. Stond weer joek zich op de been van een portie frisse lucht. We gaan met alle handjes zwijgen, want het is een stikkersheid
Als ventilators blijven draaien, zo verdrieven we het zwijt. Dus blijf met alle handjes zwijgen en draai dan duchtig in het rond. Zonder lok zal het niet wijgen, ventileren is gezond. Zonder lok zal het niet wijgen, ventileren is gezond. Oh, hey ho, hey ho, hey ho, hey ho, draai maar in het rond. Hey ho, hey ho, hey ho, hey ho, ventileren is gezond. Bedentap en Bonnekrom, Stijd en Langerie. De kastelein, die snakt nou om, we zien dorstig wie naar knie. Geef die man een medicijn, dat is niet wie het gezocht. Het kost ons niks en duidt geen pijn, een portie frisse lok. We gaan met alle handjes zwijgen, want het is geen stikkersheid. Als ventilators blijven draaien, zo verdrieven we het zwijt. Dus blijf met alle handjes zwijgen en draai dan duchtig in het rond. Zonder lok zal het niet wijgen, ventileren is gezond. Zonder lok zal het niet wijgen, ventileren is gezond. Hey ho, hey ho, hey ho, hey ho, draai maar in het rond. Hey ho, hey ho, hey ho, hey ho, ventileren is gezond. Al hersen het warm, moed met die arm en draai maar in het rond. Het vuurt windkracht 11, dat maken we zelf, ventileren is gezond. We gaan met alle handjes zwijgen, want het is heestekesheid. Als ventilators blijven draaien, zo verdrieven we het zwijt. Dus blijf met alle handjes zwijgen en draai dan duchtig in het rond. Zonder lok zal het niet wijgen, ventileren is gezond. Zonder lok zal het niet wijgen, ventileren is gezond. Hey ho, hey ho, hey ho, hey ho, draai maar in het rond. Hey ho, hey ho, hey ho, hey ho, ventileren is gezond. Ja, Bjorn. Het nummer dat je mij in de halve finale zit van het LVK. Ja. Vandaag het moment dat het bekend gaat weer of dat je die finale gaat halen. Het is zo'n spannende morgen, het is niet normaal. Het is al inmiddels middag geworden. Maar, Ja, ik wil net zeggen, ja. Dus, het gaat alleen maar door het kapkeer. Ja. Zit ze erbij of zit ze er niet bij, de laatste 20. Ja. Ja. Hoe gooi je straks hier? Als we dadelijk hier klaar zien en het feestje hier is gelopen, gaan we in de auto terug richting Rubbervoors. En dan gaan we in de café de rest van de nagels die ik nog heb afbieden. En dan zullen we wachten wat een uitslag zal zien. Ja, nou goed, jij hebt natuurlijk wel al eens een keer ook eerder doorgestangen, dus het is geen onbekendje treinvurig. Nee, maar ja, het blijft toch altijd spannend. Het is niet vanzelfsprekend als ik die laatste 20 moet zien. Hè. Kijk, de concurrentie is groot. Vooral bij ons ook in Noord-Limburg. Het zijn zoveel nummers die meedoen. En de kwaliteit is er. En ja, het is elk jaar echt spannend. Ja, maar dat geloof ik jou. Want ik weet niet hoeveel deelnemers er nu waren, maar volgens mij dik over de 60 geloof ik. Ja, in ieder geval 60 bij de halve finale. 60 bij de halve finale. En 198 of 197 inschrijven. Ja, zijn er ook volgens mij alweer een paar meer dan vorig jaar, meen ik. Nee, vorig jaar waren er 213, meen ik. Over de 200 in ieder geval. En ja, toen hebben we het ook gered. En stonden we ook in die finale. Ja. En ja, wie mooi zou het zien. We zijn 4 jaar geleden begonnen. 4 jaar op in die halve of in die finale. En ja, wie mooi is het als je kunt zeggen van ik stond hoe dat niks 4 keer achter elkaar op het LVK-podium. Ja, zeker. Ja, spannend moment. Even misschien nog wat verder terug. Wie is het voor je een beetje ontstangen dat je ziet gewoon zingen? Ja, gewoon zingen. Als klein jongske zoek ik ook altijd achter de radio en best wel met muziek bezig. Ik denk wie iedereen dat wel heet. En ja, dan zingt ze een keer wat en dan zit er iemand, dat klinkt wel leuk, wil ze er niet wat mee doen. Hier is altijd Nederlandstalig. Ja, en dat gaat verder en verder, feestjes, partijen. En uiteindelijk denk je van, ja, zo is het dit, loop maar.
Totdat er op een gegeven moment dan naar mij toe kwam en zei van, ja, ik ga een liedje voor je schrijven en dan ga je met de vastelovend meedoen. Dat was wie ik van Venlo naar Grubbevors verhuisd ben. Ja, en van uw tijd gewonnen in Grubbevors met dat nummer. Nou, ingezonden door de LVK en je stond meteen in de finale. Ja, en dan is er eigenlijk al geen weg meer terug, want de proef staat eindelijk eraan. En dan denk je, ja, hier wil ik meer van. Ik denk ook als dat het is als je eenmaal in zo'n finale stoort en dan gaat de agenda natuurlijk ook alleen maar voller en voller leren. Ook dat merk je natuurlijk. Zo van, het is gewoon het podium in Limburg waar ze zich kan presenteren, zeg maar, als artiest ziende. En natuurlijk, de weg daar naartoe is lang. En Duk werd er gezegd van, ja, vernieuwing kreeg geen kans. Maar als ik het op mezelf weer spiegel, ik was ook niemand in de wereld. Of in ieder geval in het LVK-wereldje. En uiteindelijk, 4 jaar later, kom ik er misschien weer te staan. Dus het is echt van, als het de intentie is om het te doen, gang ervoor en probeer gewoon een leuk liedje bijeen te krijgen. En dan maakt iedereen kans. Ja, je ziet ook door de jaren heen dat je wel echt gegroeid zit, maar ook heel graag gezien werd op de bühnes in Limburg. Ja, dat huur ik ook druk. En voor mezelf is het gewoon zo van, ik vind het geweldig om te doen. En ik denk hetgeen, als ik op een podium stond, in een café, op een pleintje of wat voor bühne dan ook. De energie die ik zelf van de mensen terugkrijg, die straal ik zelf doorin ook uit. En misschien is dat wel een wisselwerking wat er door komt. En dat de mensen ook echt zoiets hebben van, ja, dit willen we hebben. En dit weet wel wie ze dat feestje moest bouwen. En dat maakt me wel gruurt als ik elke keer van het podium af kan stappen en als dat ook echt gebeurt is, ja. Ja, ik kan me zeker eens voorstellen. Ik ben in ieder geval heel blij dat je hier zit. Je hebt net een schone LVK-nummer gedaan. Dit is spannend. Als het gaat lukken, dan ga ik in ieder geval door heel veel succes wensen. Maar ja, hier zie je nog even, gelukkig. En je gaat toch nou weer een fijn nummer voor ons doen. Wat ga je doen? We begonnen nog een paar jaar terug naar de LVK, begonnen bij Stichtheid. Ik zie nog wat veren op de achtergrond staan, maar ja, ze mogen er niet bij komen, maar dat is toch altijd wel het leukste. Ja, het gaat over die prins, over die mens, die wat al wekenlang rond hebben gelopen met dat geheim. En ja, nu moet je het eindelijk vertellen. Dus we gaan zwijgen naar al die prinsen die je bent. Ze weten precies wie dat is. Ja, dat goed. Denk ik al. Bjorn van Berkel. Ja la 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 la, ja la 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 la, la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Let spook me hemels aan op straat, zeg mag ik dik wat vragen? Ik ben de vaste oven kwijt. Daar is niks aan gelogen. Zijn knup die doen al dagen pijn. Zijn stem gans hijs geworden. En hij was zijn muts verloren. Toen zei ik tegen hem: besticht de mens nee, de gistels weiden. Wie ook wagen nee verdrijden. Besticht de mens nee, de schoen verkleiden, de gingste ganzen oven los. Ik hij dich hier op straat niet zo herkend. Krutje, ik zie dich best dezelfde vent. Besticht de mens nee, besticht de prins nee, den alleen maar bleren kost. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Ik tocht niet nog en hakkelde, het is wat laat geworden. Het onderste moest zoeten kan, ik ben de film verloren. Misschien heb ik toch stiekem wat confetti opgesnoven. Het komt straks wel weer boven, dus zei ik tegen hem: besticht de mens nee, de gistels weiden. Wie ook de wagen nee verdrijden. Besticht de mens nee, de schoen verkleiden. De gingste ganzen oven los. Ik hij dich hier op straat niet zo herkend. Prutje, ik zie dich best dezelfde vent. Besticht de mens nee, besticht de prins nee, den alleen maar bleren kost. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la.
Ik noem mijn bieden arm en zei ik moest ik nou echt jagen. Want zonder een hoerheid gij het feestje echt niet slagen. Bestek de mens nee, de gistels weiden. Wie ook uw wagen even draaide. Bestek de mens nee, de schoen verkleiden. De gingst de ganse oven los. Ik hij dich hier op schoot niet zo herkend. Krutje, ik zie dich best dezelfde vent. Bestek de mens nee, bestek de prins nee. Den alleen maar bleren kost. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, la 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 la, ja la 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 la, ja la la la, ja la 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 la. Hey! Hossen, springen, dansen, zingen en lekker kuiten met elkaar. Dat zijn denk ik wel een beetje de kernwoord voor een goeie Wichterfeestmiddag. Zaterdag 27 januari dan gaat het allemaal plaatsvinden. De Wichterfeestmiddag van Vastelandvereniging De Rogstekers. Bij mij in de studio jeugdprins Sepp de Tweede. Sepp, goedemiddag. Goedemiddag. Vorige week uitgeroepen. Heb ik er een collega in gehad. Maar jij kon je heen over vertellen over de Wichterfeestmiddag. Ik zag al 27 januari dan vindt ze plaats. Maar wat gaat er allemaal gebeuren? Een keertje rond 1:30 kun je binnenlopen. En dan staat er een discjockey, die gaat muziek draaien. En dan kun je er samen met allemaal andere wichten van Wiert, kun je door gaan hossen, springen. Ja, een beetje de buren die ik net al zag, dat zijn de belangrijkste dan ook. Ja. Ja, en dan moet gewoon iedereen herkomen. Ja. Iedereen, dus alle wichtertjes die van Salon het leuk vinden, of misschien willen weten wat dat is, die mogen allemaal komen. Ja, van mij wel tenminste. Ja, en hij alleen een DJ of gaat er nog wat anders gebeuren? Of hebben ze zich dat nog niet verteld? Nee, dat is terug ook een verrassing. Niet helemaal, maar ze hebben mij niet alles verteld. Oh, wat hebben ze zich wel verteld? Wat heb je wel weet dat er gaat gebeuren? Dat het kei chic gaat weer. En ja, als dat er hoordonnen zit, kun je het er ook laten doen. Ook nog eens? Ja. Dus als iemand zegt een lekker kleurtje erin, weet je wel mogelijk. Ja. Ja. Hey, en mogen er alleen maar wichter komen of mogen ook komen? Geen moet jou komen. Oh, dat vind ik fijn. Dat vind ik toch fijn. Ja, ik vraag het hem. Ik denk, misschien mogen het niet. Misschien is het alleen voor de wichter. Ja, geen mocht je ook. Oh, dat vind ik fijn. Nou, dan dat is de volle agenda zo dan. En hoe vindt dat plaats, de Wichterfeestmiddag? Bij de Brouwer. Bij de Brouwer. Nou, dat is natuurlijk wel ook lekker een grote zaak waar je allemaal kunt rennen en flink in het feesten. Ja, dat is best goed, joh. Dat is heel belangrijk natuurlijk ook, hè, want anders dan worden ze denk ik niet zo leuk feestje. Nee, dat denk ik ook niet. Denk ik ook niet. En wat moet je dan doen? Moet je daar ook gewoon feesten of moet je daar ook nog iets speciaals gaan doen? Ik ga mij feesten en ik moet ook nog wat gaan kallen, maar dat weet je nog niet wat hij gaat zeggen, hoor. Dan moet je nog over nog een ding. Ja. Maar dan werd je mee geholpen, denk ik. Ja, dat haal je. Ja, oké. Dus even nog een keer voor de grote duidelijkheid. Voor komende zaterdag, de 27 januari, om 1:30. Klopt, ja? Ja, bij de Brouwer. Bij de Brouwer. Kijk, en moeten mensen betalen of kunnen ze zo naar binnen? Gratis, ja. Kijk, natuurlijk ja, maar je werd goed geholpen, dus dat is ook heel erg goed. Ja, ik kan alleen maar gewoon zeggen, Sepp, maak zo een fiche van. En zorg dat er nog meer wichter vastgelovend gaan veren. Ja. Want gaat je toekomst, dat weet je. Ja. Maar dat gaat goed komen. Ja, dat gaat hartstikke goed komen. Ik gewoon en er adjudantjes, maar ook natuurlijk alle andere wichterie en wiert heel veel plezier wensen. Ja. Zaterdagmiddag, 1:30, de Wichterfeestmiddag. Bij de Brouwer. Bij de Brouwer. Hey, veel plezier jongens. En we zien elkaar. Ja. Heel goed. Wat is er vandaag allemaal te doen hier in het Wierterland? Nou, dienen we eens even de evenementen op een rekening te gaan zetten. En dat gebeurt natuurlijk door Saskia Meulen. Saskia, wat zit er allemaal in de agenda van dit weekend? Goedemiddag allemaal. Vandaag hebben de brugwachters van Boswe de prinsreceptie van prins Sander de Eerste en jeugdprinses Kim de Eerste. Deze is om 1:30 bij Zaal Don Bosco. Ook de piepkukes van Neewierdeentje hebben vandaag de prinsreceptie van prins Iwan de Eerste en prinses Marielle. Dit is een zaal van Nieuwenhoven en de aanvang is 1:45. En verenigingen zijn welkom vanaf 2:45.
Vandaag is, zoals dat je het huurt, ook de bekendmaking van de 20 finalisten van het LVK. Dit kun je gewoon beluisteren op de radio tussen 1 en 5 uur. Vrijdag 26 januari is het weer zoiets. De opening van de Koldergalerij onder de titel Fout. De officiële opening is om 8:30 in Café de Trammalt. En de kunstwerken zullen op Aschoonsdag 14 februari weer geveeld vanaf 8 uur. En net heb je het al gehuurd. Op zaterdag 27 januari kunnen de Wichterkes weer gaan feesten op de Wichterfeestmiddag van de Rogstekers in Café de Brouwer. Het begint om 1:30 en nogmaals, de entree is gratis. Ook op 27 januari organiseren de Zwartmalen uit Rooij weer groots. Met in de line-up onder andere Björn en Mieke, Spik en Span en 2 Ongerijn. De zaal is open om 7:30 en het begint om 8 uur. Kaarten kosten nu €9. Kijk even op de site van de Zwartmalen voor de verkooppunten. Zondag 28 januari is de dameszitsing van de Brugwachters. Hier zijn nog enkele kaarten voor beschikbaar. Ze kosten €13 en het begint om 11:15. Kijk even op de site van de Brugwachters voor de verkooppunten. En heb je nog iets voor in onze agenda? Dan mag je dat mailen naar dgvw@wiertefm.nl. Dankjewel Saskia voor dit overzicht en natuurlijk volgende week ook weer een fijne overzicht van wat er allemaal te doen is in het Wierteland. Vorig jaar, toen hebben we gekald met de kanselier van de Vastelandvereniging de Verkerscup om eens een beetje over de taken van zo'n kanselier te kallen. Maar vandaag komen we eens een beetje in de keuken kijken bij de Vlikkenstekers en dan denk ik met name een beetje bij de jeugdbas. Want jij zit jeugdvoorzitter en Mark, jij zit secretaris van de vereniging. Ja, dat klopt inderdaad. Ja, hebben we toeswerk even goed gedaan? Wat blief? Ze hebben we toeswerk goed gedaan. Heel goed gedaan. Ja. Nou, we hebben, ik moet wel zeggen, een voorzitter. Ik stond lekker op een voorgrond als degene van de jeugdvastenom. Maar we hebben eigenlijk, is gewoon de jeugd geïntegreerd bij de Vlikkenstekers. Ja. Dus we hebben eigenlijk maar één voorzitter en daar loesten we allemaal nog. Ja, maar jij neemt dan zeg maar het gedeelte jeugd op. Dat klopt, vanuit het bestuur eigenlijk. Ja. Kun je eens een beetje vertellen, Bas, wat uw taken dan inhouden? Ja, dat begint je eigenlijk al, dat loopt eigenlijk een beetje het hele jaar door. Hè. Je gaat kijken wat gooi je met de uitroping doen, welke jeugd zit je in de groepen. Maar doe je bijvoorbeeld ook de bonte wichtermiddag bij, de vlikkenpupjes. En dat zijn allerlei dingen die allemaal op het paard komen eigenlijk. Ook het begeleiden van het prinsenpaar, het voorbereiden. Ja, ik heb ze laatst een beetje allemaal opgeschreven. Er kwamen ongeveer tot 80 dingen die tot nu toe er ongeveer zijn gedaan voor de jeugd. Nou, maar die jij dan verdeelt over het hele jaar? Uiteraard, want als dat allemaal in 1 week moest, dan kunnen ze me oprapen. En uiteraard zien we vanuit de jeugd met een heel commissie die allemaal waar we die taken over verdelen. Ja. Zo niet goed zijn als dat er één moest doen. Nee. Ja, en dan even naar Mark. Je zit secretaris, maar heb je ook zo'n goed liedje wie Bas of zie je het er terug wat angst uit? Ja, ik denk dat het ook aardig in de buurt komt. Ja, en dat heeft dan niet alleen te maken met het secretariaatswerk, maar ook nog de andere commissies waar ik in zit. En ik denk dat ik ook wel tot 80 punten kom. Ja. Want hoeveel oren zie je door gemiddeld mee bezig? Nou, ik heb 4 jaar gevuld veel tijd, ja. En toen kwam ik op meer dan 100 oor. En dan hebben we het dan over de totaliteit? Of nee, dat was eigenlijk alleen de uitroping. Alleen al, dan maken we een filmpje ieder jaar. En dat kost mij en Maarten Lameriks, dat wordt dat samen mee doen, meer dan 100 oor, ja. Ja, zo. Er zit echt wel wat tijd in. Ja. Maar kun je dan zelf wel ook een beetje vasteloonveren of? Nou ja, op het moment dat alle voorbereidingen gedaan zijn, dan kunnen we gewoon vastavond. Ja, dus niet zo dat je op dat moment nog vol in de stress zit met een zeiltje. Nee. Ik in ieder geval niet, nee. Bas? Ja goed, mijn werkzaamheden die lopen natuurlijk het seizoen al een beetje door. Maar je probeert natuurlijk zelf ook. Ja goed, als het geen hobby meer is, hè, als het allemaal als een verplichting begint, dan moet je zelf ook nog aan denken van... uiteindelijk zie je zelf ook vast een oortje gek. En dat wil je ook zeker meemaken. Maar je zult natuurlijk, omdat je van dat terug angst is, dat je het nog net wat meer dingen zult moeten doen dan Mark, zult je ook op een andere manier vasteloonveren. Ja, je zit toch wel wat meer achter de schermen vooral bezig. Maar ook gewoon door de week om dingen op papier te zetten. Maar dat geeft je juist weer energie om dan in het weekend... dan weet je al een beetje wat er gaat komen. En dat levert natuurlijk weer... dat levert je energie op. Ja.
Want wie ziet nou uw agenda eruit, Mark, voor de komende week, nou aanloop van de Vastelovend? Zijn je nog echt belangrijke dingen die voor de Vastelovend nog geregeld moeten worden? Nee, dat is nou nog verslagen maken van de vergaderingen en agenda en dat soort dingen. Mijn liedje is nou, ik heb het drukste gehad nou, ja. Ja, dus het ergste is geweest. De prinsuitroeping, dat is tot dat moment is het erg druk en daarna normaal. Ja. En voor Bas, zit er voor op de agenda nog? Ja, ik hoor net dat Mark plaats verreed op zijn liedje. Dus, dat is ja. Je probeert aan mij te denken. Ja, ik denk heel goed mee. Maar kun je een beetje Vastelovend, Bas? Ja, zo is het. Nee, we hebben vanmiddag bijvoorbeeld ons jeugdreceptie. Dat is eigenlijk best een relaxe middag, want we kijken gewoon wat er allemaal gaat gebeuren. Maar goed, we hebben bijvoorbeeld de jeugdsleuteloverdracht. Nou, dan gaan we kijken wat we doen. We moeten nog naar bijvoorbeeld de receptie van de moezenvangers. Dan kijk je ook weer, wat gaan we op die receptie doen? Onze eigen receptie van onze Prins Joost I. Je wilt zich overal heel goed presenteren en wel op een manier wat, niet een standaard verhaaltje, maar echt het gevoel van Vastelovend overbrengen bij de jeugd. Dus ook iets ludieks, even een beetje zo bij die andere verenigingen paaien. En dat proberen we bij de jeugd in ieder geval een beetje op gang te helpen eigenlijk. Ja, je zag vanmiddag ga je de receptieburg. Ja, dat klopt. Wat mooi. Wat is uw taak vanmiddag specifiek dan door? Ik stond samen met de andere begeleider Jeffrey Vaas stonden wij op een bühne om het prinsenpaar en de adjudant te begeleiden door deze middag eigenlijk. En een beetje achter de schermen, er zal een hoop sneuk weggedragen moeten worden bijvoorbeeld. En buttons uitgedeeld en dat soort dingen. Ja, dus dat moet je een beetje coördineren dan? Ja. Heb je een soort bier te drinken? Of, Nee. Ik moet muziek maken vanmiddag, dus met Hoempa. Doen we de verenigingen die binnenkomen, een butenmars en af en toe wat tussendoor spelen als er een pauzeveldje. Dus dat kon ik vanmiddag doen. Ja. En dan daarna nog naar de prinsreceptie van de Piepkukjes in Dintje. En dan zit je een dag er weer op. Ja, je bent een lange dag terug. Dan is weer een lange dag. Ja, volop op de agenda natuurlijk al. Het is even gewoon een belangrijke taak wat je bij de hebt. Het moet goed vervuld worden. Maar dat moet denk ik wel goed komen als ik het zo hier. Die dingen lopen. Nou, dat we dat gezegd hebben, moet dat wel. Ja, dat kon je niet morgen uit. Dat is meestal zo. Bas, Mark, ik dank je voor de komst om ons een klein beetje toe te lichten wat je doet. Dat is echt een hoop, dat huur ik al. Maar ik kon nog wel een hele goede Vastelovend wensen. Maar dat gaat ook heel zeker goed komen. Ja, dankjewel. Jij ook. Goed. Dankjewel. Dan... Nog overgelicht door naar het volgende item. En dat is Feest in de Verkenstal en de Baggenmiddag. Want op Vastelovend zondag dan weer voor de tweede keer op Weertsheid bij de Verkenscup Feest in de Verkenstal georganiseerd. En bij mij over in de studio is Vos Dennis, maar ook Prins Frank. Wat hebben we elkaar toch lang niet gezien? Het lijkt heel lang geleden, Het lijkt heel lang geleden, ja. Een paar uurtjes. Ja, zoiets. Feest in de Verkenstal, Dennis, voor de tweede keer al. Ja, Feest in de Verkenstal voor de tweede keer. Vorig jaar was... voor de eerste keer een andere opzet. En het was zo'n daverend succes dat we gemeend hebben dat dit jaar zeker door te zetten. Ja, want wat is eigenlijk de achterliggende gedachte geweest dat je zag met van dit evenement moeten we gaan organiseren? Nou, weet je wat, we hebben op Vastelovend zondag sinds jaar en dag een feestprogramma stond. En we merkten dat er op een gegeven moment behoefte was aan een andere opzet. En vorig jaar hebben we de stoute school aangetrokken en gemeend. We gaan investeren, we gaan het op een andere manier doen. We gaan een avond organiseren, zonder entree, gratis entree, met topartiesten. En we hebben vorig jaar gemerkt dat dat zeker aansluit. De buurt was volle bak. We hebben genoten, de mensen hebben genoten en we hebben gemeend dat het een heel schoon avond was. Dus vandaar dat je overal in ons gezetje en in onze aankondiging ziet dat we ook dit jaar Feest in de Verkenstal op het programma hebben staan. Kun je een beetje toelichten wat er de avond gaat gebeuren? Ja, onze prins heeft dat perfect voorbereid. Dus ik denk, we hebben dit jaar een prins. Ik denk, daar neem ik mij naar de studio. Daar kan ik perfect vertellen welke artiesten er staan en wie dat gaat gebeuren. Ja, ik heb gisteren al met hem over hangen, denk ik. Dus ik ben nu heel benieuwd wat er gaat komen. Het begin je om 7:30 in het buurthuis. Dus gratis intree, zoals Dennis al zei. Dan komt Moerenpotatie. Dan komt de twee jongeren. Dan komt de band. En dan komt Mark en Willemien. En dus gewoon een geweldige avond weer. Ja. Gewoon een feestje bouwen. En even... En met alle andere mensen hier ook heel graag welkom. Ja, misschien moeten we ook even toelichten. De band is ook een bepaald gezelschap wat bij actief is al bij de vereniging. Hè? Er zijn meerdere mensen die of bijvoorbeeld bij de Weerse keuze zitten of wat op andere
fronten iets doen. Ja, nee, zeker. Die mannen zijn Veurgel begonnen. En dat was schot in de roos. Die maken op een heel schoon manier wierter muziek. En die geven dan een twist aan. Die pakken bestaande nummers, die maken zelf nummertjes. En die hebben gevatje teksten. En het publiek kan dat enorm waarderen. En volgens mij hebben ze behoorlijk volle agenda's dit jaar. Ja, dat geloof ik ook wel. Ja. Dus je hebt er in ieder geval goede leuke dingen over gehoord. Dus ja, dat daak moet er gewoon af met de Viers en de Verkenstal. Ja, daar komen we zeker van uit. Dat zeker, ja. Een ander belangrijk evenement dat je ook hebt, is natuurlijk de baggermiddag. Met name voor de jeugd. Ja, van Vreugrude staat de familiemiddag bij ons op Wiert Zuid. En sinds jaren daar komen er ook mensen van Boetewiert Zuid speciaal op de maandagmiddag naar het buurt, om door te viersten. Ja. Maar jij had je ook een beetje een andere twist aan gegeven, hè? Want ik weet dat je een aantal jaar geleden was het meer dat je in een neer zat, dat draait je de muziek en het was gewoon hossen, kuiten en dansen, maar volgens mij ga je nu wel weer een beetje een andere insteek erin doen. Ja, en ik denk een jaar of 4 geleden is dat begonnen en dan merk je toch dat er behoefte is aan live artiesten. Of gewoon net met een DJ je perfect een viersmiddag kunt bouwen, maar je merkt op een gegeven moment de behoefte aan de live artiesten. Dus ook door hebben we het omgegooid en dat heeft ook zijn vruchten afgeworpen. Al verschillende jaren volle bak en met Wichter, ooiers, opa's en oma's en dat gaat dan van begin van de middag tot 's avonds laat is dan vierst. Ja, je geeft ze al aan, ook bij de baggermiddag gooi je met live artiesten werken door een aantal jaar al. Kun je eens een beetje vertellen wat er dit jaar dan zit te gebeuren door? Zeker, ja. We hebben eigenlijk traditioneel op onze baggermiddag altijd maken we ook gebruik van artiesten uit eigen gelederen. Hoe onder de Bliss Stars. Bliss dansgroep op onze bonte avondje al jarenlang. En op een gegeven moment is er ook een groepje ontstaan voor speciaal voor de jeugd. Die geven vanmiddag op onze Wichterbondemiddag acte de présence. Maar die doen dat zeker ook op de baggermiddag. En ja, we hebben een aantal artiesten stonden van één, de had je net in de studio. Bjorn van Berkel is dit bij ons op de baggermiddag. Dus mocht ogen goezen dan we hebben toch maar schoen staan op de baggermiddag. Ja, maar dat is goed om te vertellen, want ik heb een paar jaar geleden Spik en Span gehad. Ja, en ze werden dit jaar ook nog eens kampioen bij het LVK. Dus dat zijn dan leuke dingen om inderdaad om net te kunnen zeggen dat je zo immers binnen hebt. Dat moet goed komen. Ja, dat moet goed komen. Jij zit natuurlijk ook lekker bij de baggermiddag aanwezig, Frank. Zeker weten, ja. Dan gooi je toch, denk ik, samen met de jeugdprinses, dan gooi je een schoen fiche mee maken. Maar gewoon een fiche mogen, zeker weten. Ja, goed. Kort seizoen, leuke dingetjes in het verschiet. De baggermiddag, wie laat begint het? Vanavond half 2 is de deur open en dan is iedereen van harte welkom om met ons te komen viersten. Ja. En dan ging het gewoon door dat het op is, denk ik, of niet, Frank? Ja, helaas wel. Helaas wel, ja. Ik kunt de sloopzak mij nemen. Ja, als ik een goede wel, want volgens mij gewoon van de week half 4 in Oeschintje. Was me nog logiekwiet, dus ik heb geen idee. Dan loopt maar op ooit dat ik logiekwiet word. Ja, nou, 2 schoenactiviteiten in ieder geval die plaats gaan vinden bij de Verkerscup. Ja, ik hoop dat je heel veel volk binnen gaat krijgen en dat je er op Bierstijd gewoon echt een visie van gaat maken. Maar dat moet lukken. Wij gaan ervan uit dat het gaat lukken. Afgelopen weekend, afgelopen 3 dagen hebben we de Bonte Avond mogen presenteren en toen was je al volle bak. En baggermiddag, Viers en de Verkenstal, dat hebben we nog in het verschiet. En hoe we enorm gerust op zijn is, dat is het vermelden waard. En de seniorenmiddag, volle bak. Daar stonden dan meer dan 300 senioren, die zitten bij ons in de zaal. Ook met live artiesten, speciaal voor die generatie. Belooft je een viers te werden en inderdaad nog een paar weken met onze prins Frank de Eerste gaat helemaal goed komen. Dat moet zeker goed komen. Ik dank je voor de komst in de studio. Dankjewel. Heel goed. Tot zover deze aflevering van De Gonven weer. Wil je de uitzending nog eens terugkijken, dan herhalen we deze uitzending op zondagavond om 8 uur en op maandagavond ook om 8 uur. Volgende week in het programma, dan kan wij over het Prinstreffen van Vasteloonvereniging De Beesterbollen. We kijken vast een beetje vooruit naar de Vasteloon van dinsdag met de activiteit Hermenekes on Tour. We gaan aandacht besteden aan de seniorenmiddag van Vasteloonvereniging De Spookjegers. De Lambiekenoop komt langs hier in de studio. Eens kijken Wim dat er allemaal met die stomstreek door straks misschien wel vandoor bij de Prieske. En ik heb hier de prinsen en de jeugdprinses van Vasteloonvereniging De Brugwachters in de studio te gast. Muziek, dat is de volgende week van Fiorenza. Heb je nog nieuws of activiteiten die je Geert ter aandacht wil brengen hier in het programma? Lood het even weer via dgvw@weerdefm.nl. Ook kun je ons volgen via Facebook, facebook.com/dogonverweer. Voor vandaag bedank ik voor het kijken. Heel graag tot volgende week bij Dogonverweer. En we sluiten natuurlijk af met Bjorn van Berkel. Ja, Wiert. Na deze uitzending ook weer gehad te hebben, zien we weer een stukje dichter bij de Vastelovend gekomen. Die 3 dagen van lol en plezier
die ons gewoon verbinden en gewoon zorgen dat hij Vastenhoven nimmer stuk kent. Gewoon weer! Hey, hey, hey! Ik heb monden gewacht, het viel me best zwaar. Maar nou zet ik alles op zie. De swing en de kleier, die liggen al kloor. Ik fluit steeds weer die melodie. Want Vastenhoven stijf even de deur. Maak open mijn leven, kriek kleur. Met Vastenhoven zien wij weer bij jij. De muziek en de youths houden ons op de bij. Beloof me, stond 3 dagen aan hij. En meneer, want gans Limburg zijn. Al weet ik het is met als woensdag gedaan. We hoeven nog lang niet te gaan. Weer gewoon een beetje springen. Hey, hey, hey. Oh. Werkelijkheid, weer veel te vroeg. Maar kruik alle dij en kreboet. Up in de kleier, al ben ik nog muur. De muts op de grond door op boet. Want wat te doen is, stond ze eerste rang. Duurde dit maar mondelang. Met Vastenhoven zien wij weer bij jij. De muziek en de youths houden ons op de bij. Beloof me, stond 3 dagen aan hij. En meneer, want gans licht is dan ei. Al weet ik het is met als woensdag gedaan. We hoeven nog lang niet te gaan. Is dat heel even rust, voor een welske en kus. Pak die leefvast en zing mij gerust. We gaan zoekelen. Met Vastenhoven zien wij weer bij jij. De muziek en de youths houden ons op de bij. Beloof me, we zonder 3 dagen aan hij. En meneer, want gans Limburg zijn. Kom we, hey, hey. Met Vastenhoven zien wij weer bij jij. De muziek en de youths houden ons op de bij. Beloof me, stond 3 dagen aan hij. En meneer, want gans Limburg zijn. Met Vastenhoven zien wij weer bij jij. De muziek en de youths houden ons op de bij. Beloof me, stond 3 dagen aan hij. En meneer, want gans Limburg zijn. Al weet ik het is met als woensdag gedaan. We hoeven nog lang niet te gaan. Dankjewel.